Goedenavond, ik ben Willy Ekkebus van de Padden- en Kikkerwerkgroep Zeeuws-Vlaanderen. Ik zet samen met een aantal vrijwilligsters hier elk jaar heel veel padden, kikkers en salamanders over. Ons topjaar was 2000 beestjes, nu zitten we op 1336. Wij zijn hier 10 jaar geleden mee begonnen. We hebben hier een scherm geplaatst van gaas met een emmer of 30 verzonken emmers aan de kant waarvan de beestjes komen uit de polder. Zij steken over naar het watergebied hiernaast aan de andere kant van de weg. Dat is de Nolplas aan het Mauritsfort. Zij gaan daar zich voortplanten en zij komen daar ieder jaar terug. Maar de grote weg zit ertussen. Dus wij moeten ze helpen veilig over te steken. Anders wordt 95% platgereden, dus doodgereden. Sinds wij hier begonnen zijn, is het aantal stabieler geworden. En dankzij onze vrijwilligsters kunnen wij dit werk een paar maanden doen. Dit is Ankie van de Wegen. Hallo Ankie, waar kom je vandaan? Ik kom van Hoek. Oké. Vind je het leuk om te doen? Ja, dit is de tweede keer, dus we gaan het zien. Ja. De eerste keer vond ik het leuk. Ja. En spannend? En spannend, tuurlijk. Oké. Dan hebben we naast Ankie mijn dochter Hanneke. Nou, ze zijn al aan het lopen, kan ik je vertellen. Dus nou hebben we het ook alweer over terugkomers. Dus daar moeten we ook op letten. Dus die zitten dan tegen het net. En die kunnen dus niet in de emmers vallen. Want die zitten aan de andere kant van het net. Dus daar letten we vanavond dan ook op. Dat we al zover in het seizoen zitten. Ja, die retourtjes, dat is iets speciaals. In het begin zetten we alles natuurlijk naar de plas. En na een week of 3 zijn er padden die teruggaan naar hun zomerverblijf. Dat is weer de polder hierachter. En dan moeten wij daar ook patrouilleren aan de kant van de plas. Vandaar dat Hanneke dit zegt. De eerste retourtjes zijn in aantocht. Dan gaan we naar onze derde vrijwilligster. Hallo. Ik ben Denise. En Waar kom je vandaan? van Hoek. En ik vind het heel leuk om te doen, om te helpen met de padden over te zetten. Denise heeft ook iets speciaals voor ons gemaakt. En vanavond wil ze die aan ons presenteren. Het zijn veiligheidshesjes, maar hele speciale. Ik laat jou aan het woord. Omdat vestjes verplicht zijn en mensen toch wel afvragen wat we hier aan het doen zijn aan de kant van de weg in het donker, heb ik opgezet met reflecterende flex van de paddenwerk, dat het van de paddenwerkgroep is. Dus hierbij... Dankjewel. Ik ben de eerste, dankjewel hè. Ankie, je wil er ook wel een hè? Zeker. Dankjewel, Denise. Zodoende zijn wij goed herkenbaar voor het verkeer. En onze eigen veiligheid is ook heel belangrijk. Klein vrouwtje. Zo kijken. Een vrouwpadje. Hele dikke vrouwpad. Een mannetje. Mannetjepad. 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 Klein vrouwtje. En een big mama pad. Een big mama. Oké. We zijn nu nog niet klaar. We gaan nog een uurtje langer. We zijn aan de tweede ronde van het scherm lopen. Ik ga nog even hier aan de andere kant lopen. Voor kikkers en padden die terugkomen. Daarna tellen we ze nog. En als het lang droog blijft, want het is nou al een behoorlijk poosje droog, het regent niet meer, dan neemt de trek ook geleidelijk weer af. Dus dan gaan we ermee stoppen over een uurtje. En het was eigenlijk, dit avondje was een heel productief avondje tegen de 100. En we zitten nu op 1336, dus dan komen er weer 100 bij. Dus dan hebben we er 1400
36 ongeveer. In West-Vlaanderen zijn er locaties bekend waar ook zo'n trek is over de weg. Tussen Sint-Kruis en Aardenburg. Misschien dat er daar ook eens mensen voor opgetrommeld kunnen worden, vrijwilligers. Om daar ook zoiets op te zetten, om daar ook de beestjes veilig over te steken.